Als men in Amsterdam een avondje samen gezellig naar de film is geweest, kan men natuurlijk naar huis gaan. Maar het hoeft niet, want de hoofdstad heeft daarna nog genoeg vermaak te bieden. Bij al die gelegenheden waarin men gaan kan, heeft zich sedert kort één gevoegd, die speciaal voor jonge mensen een trekpleister is geworden, sinds daar eenmaal per week zogenaamde sessions worden gegeven door Nederlandse en soms ook buitenlandse jazzmuzici. De club, die de naam Greenwich Village draagt, is opgericht in navolging van New York en Montreal, waar men deze jazzkelders al sinds jaren kent. Dansen is er niet bij. Nee, de bedoeling is serieus te luisteren naar serieuze jazz, hier ten gehore gebracht door de House Combo, het Curry Jones Quartet. Eind jaren 50, begin jaren 60. Een nieuwe generatie jazzfanaten bevolkt de schaarse plekken waar jazz te horen is. Jazz was de plek was heel anders dan nu. Dat was de dansmuziek van die tijd. Dus ik vond dat ook heel prettig. Mensen gingen vrolijk rondspringen als wij speelden. Daar was ik het. Ik vond dat prettig. Herinner ik me, dat diende ergens voor. Het was, mensen vermaakten zich. En dat werd dus anders in de jaren 60 en 70. Toen werd mensen gingen luisteren naar jazzmuziek. Gaan op stoelen zitten en luisteren. Ik zat dus op een school waar ontzettend veel naar jazz geluisterd werd. En ik herinner me dat wij van onze spaarzame zakcentjes die we 1 keer in de maand kregen, dat we ons iedere zaterdagmiddag naar Disco Toon spoeden in de Leidse Dwarsstraat. Om daar de laatste platen van Jerry Mulligan of de Jazz Messengers of van Chet Baker te bemachtigen. Ik hoorde van iemand dat er een baslijn het plaats vrij was in die Harmonie Tuindorp Oostzaan. Dus toen ben ik op afgestapt. Nou, die noten kon ik meteen lezen, dus dat was het probleem niet. En ze waren blij dat ze iemand hadden, want niemand wilde op zo'n lange gaspijp spelen. Waar toch te weinig geluid uitkomt en waar je geen eer mee kunt behalen. Maar ik wou juist wel op een baslijn spelen. Dat kwam goed uit, dat vond ik mooi. Vond ik een aardig instrument en het was een verlengstuk van de klarinet. En dat geluid, dat bestond me wel aan, ja. En daarnaast kreeg ik meteen een tenorsax mee. Want als je dus op Sinterklaas en Koninginnedag en noem nog eens een dag op waarbij de horde de straat optrekt, dan had die baslijn had geen zin om in het apenpak van het Centraal Station naar het Olympisch Stadion te lopen. Dus dan moest ik tenorsax spelen. Die kon je in ieder geval horen. Dus daar had ik weer een instrument bij. Dus wat dat er gaat, ging het de goede kant op. Ik vond die volksliedjes die speelde, daar had ik niet zoveel mee. Maar wel hoe die verder met het instrument omsprong. Totaal respectloos. Dat ding gewoon spelen zoals hij vond dat je erop moest spelen. Dus iedere geschoolde saxofoontechniek die werd daar gewoon overgeslagen. Daar had hij niets mee te maken. Gewoon het instrument onderzocht. Wat je er ook mee kan. Dat was wel een prestatie, ja. Goh, maar ja, dit soort fenomenen komen volgens mij maar een paar keer in een eeuw voor. Hè? Dat zo iemand opstaat en dat je komt vertellen. Heel bijzonder. Ik ben blij dat ik dat mee mogen meemaken, ja. Maar hij hield toch een fantastische beat erin. Op een of andere manier. Er kon op gedanst worden, bijvoorbeeld. En ik was er nog wel erg van onder de indruk. Het is de laatste keer dat in Nederland zo onverbloemd tot op de breinaald nauwkeurig Amerikaanse voorbeelden worden nagevolgd. In het Amsterdamse Scheherazade wordt een van die experimenten streng door een commentator ingeleid. Om naar het experiment terug te keren, tot de meest opzienbarende figuur in dit opzicht behoort de pianist Piet Kuiters. Hij speelt hier met drummer Leo de Ruiter.
Is het fake, vals, namaak of is het echt? Het belangrijkste is dat er een plaats is voor iemand als Piet Kuiters om zijn muziek te laten horen. Veel van die plekken waar je je muziek kan laten horen, zijn er niet. Zeker niet als je net komt kijken en eigenwijs bent. Ik wilde gewoon spelen en ik kon nergens spelen. Dus als je ergens je wil laten horen hoe de stand van zaken is, muzikaal, gezien bij jezelf, dan waren er maar een paar mogelijkheden in die tijd. En een van die mogelijkheden was Loosdrecht. In een zomers leegstaande boterloods in Loosdrecht wordt door Max van Praag jaarlijks een concours georganiseerd. Je kan er kampioen oude stijl of kampioen modern worden. De reden dat ik er aan meedeed was dat Ruud Jacobs, die zei... Ja, ik zit in de jury. Als jij nou meedoet... Ja. Voor mij was dat vanzelfsprekende springplanken naar Amsterdam of naar de Randstad. Ik kon toen moeilijk opeens gaan bellen van jongens, ik kan het vreselijk goed. Dus je moet je ergens presenteren gewoon. En in die tijd was Loosdrecht echt nog een bevestiging. Als je dat won, dan kon je wat gewoon. Het was voor mij toch wel heel wat bijzonders, hè? Heel ver van huis. En ook nog een prijs krijgen en zo. En er kwam enorme publiciteit. Er kwam er van radio-opnames en interviews en weet ik het allemaal. Ja? Ja, maar toen was ik nog maar 18, hè. Ja. Jazz is zo gezellig, vindt een van de winnaars. Als modern heel erg modern wordt, gaat dat voor Loosdrecht niet meer helemaal op. Soms chaotische toestanden in Amsterdam. Politie door jongelui bekogeld. Provo's nemen afstand van geweld. Klappen. Politie en marechaussee begonnen hierna duidelijk feller op te treden. Waarbij niet alleen rumoerige jongeren, maar ook mensen die uit de tram stapten en passerende fietsers klappen kregen. Toen waren net die bouwvakkersrellen geweest in juni. En dat vond ik wel een aanleiding om daar iets mee te doen. Was je daar kwaad over? Toen? Nou, het verbaasde me ontzettend dat het kon gebeuren. Dus het was eigenlijk een soort shock die je helemaal niet verwachtte. Want je las wel eens in de krant, je wist dat er wel overal revoluties en ellende was. Maar zoiets kwam in Nederland in principe niet voor. We moeten die bedekenbranden, mannen met helmen langer laten voor te blijven. Tot diep in de nacht duurde de vechtpartijen voort. Waarbij de politie steeds minder te maken kreeg met wat. En er gebeurde van alles. Er werd gedeclameerd, de krantenteksten voorgelezen, ontzettend romantisch gezeur, er werd gedanst. De orkesten waren over 3 podia verdeeld, om ook maar eens even Stockhausen na te doen. Waar die hele goede gemeente van de jazz niets van af is, want die weten niet nou van muziek, weet je wel. Die kunnen alleen maar een beetje met hun kop meeknikken. En voor de rest gaat het ook niet verder dan 1 en 1 is 2. Alles wat je deed, wat niet 4 in de maand was en wat zich niet op 1 podium afspeelde, maar ook nog de theaterachtige elementen in zich had, dat was revolutie daar. Scheldpartijen en grote ellende en vechten ook nog. Max van Praag die helemaal rood aanliep. Mensen waren vreselijk opgewonden, hadden ruzie met elkaar. Ja, dat soort zaken. Direct nadat we gespeeld hebben, ja. Ontstond daar dus grote oneenigheid in de jury.
Men zal ongetwijfeld historische woorden gebruikt hebben. Dit is geen jazz. Dat hoor je altijd bij dat soort gelegenheden. En 1 of meerdere juryleden wouden hem laten winnen en anderen lagen verschrikkelijk dwars. Een klap was een fantastische, was een deuk, was een kanonschot in de zaal. Nou ja, vanaf dat moment moest het beginnen, hè? Ja. Maar iedereen wist wel meteen wie ik was. Ja. Of althans, we waren er wel mee geconfronteerd. Toen moest je ook je instrumenten inleveren? Ja, bij die harmonie. Die hadden het ook op de televisie gezien. En die stonden de volgende dag met z'n 3 op de stoep. Dus ik was mijn basklarinet kwijt, ik was mijn tenorsax kwijt. En ik had nog iets van ze geleend. Was ik ook kwijt, ja. Toen hebben ze met een klein clubje, met Arjen Gorter en Willem en nog wat, ik weet het niet meer precies, hebben ze onder pseudoniem het volgend jaar ingeschreven. En toen stonden daar wat breukerjongens op de bühne. En toen was er natuurlijk niets meer aan te doen. Het had veel te maken met misschien wel de manier van ironie of manier zoals ik vind dat je ook met muziek moet kunnen omgaan. Dus iets wat absoluut niet kan, wat werkelijk alle vormen van beleefdheid en goede smaak overtreft. Wat dus echt niet meer kan. En ik was wel geïnspireerd geraakt door de heer Van Praag zelf. Ik denk, die krijg je een keer terug van mij. Toen is Willem Breuker dus Max van Praag liedjes gaan zingen. En toen riep de hele zaal, zingen Max, zingen Max. Dus Max met een rood hoofd woedend daar rondlopen. En ze haalden gekke acts uit de bühne. Onder andere zat er dus ook gewoon een gitaartje in, weet je wel, niet versterkt en zo. Waar iemand wat op ramde die het helemaal niet kon. Het werd even neergelegd. Breuker loopt achteruit en loopt dwars door die gitaar aan in splinters. Het hoorde niet bij de act, het was per ongeluk. Maar Max zei het dus wel aan. En dat krijg je nou van die avant-garde muziek. Niet alleen in Loosdrecht veroorzaakt de nieuwe muziek opschudding. Muzikale huwelijken gaan er aan stuk. Ik heb met Misha tijden meegemaakt dat het werkelijk iets fantastisch was om met hem te spelen als pianist. Dan gaan we dus niet over technisch, nee, als pianist. Dat hij werkelijk zoveel warmte met spelen had, dat je daar echt een kick van kreeg. Het Misha Mengelberg kwartet met Piet Noordijk speelt met veel succes op het befaamde Newport Festival. Het vervult fans in Nederland met nationale trots. Maar dat vond hij zelf allemaal niks. Ik kreeg altijd de indruk dat als je zodra het iets wat gaat worden, dat het echt loskomt, dat hij het dan niks meer vindt. Hij zegt bijvoorbeeld ook zelf, zwingen heb ik een hekel aan. Terwijl hij momenten had dat hij werkelijk zat te zwingen als een tijger. Het is een beetje duister geweest. De eerste keer dat ik Willem Breuker hoorde, dat was bij Misha Mengelberg, Piet Noordijk kwartet. En dat wilde Misha een beetje uitbreiden met Wim Breuker. En daar, dat is bekend dat ik daar niet achter stond. Niet vanwege Willem, want ik vind het een prima vogel. Maar die soort muziek, dat zag ik toen helemaal niet zitten. Dus toen ben ik gestopt. Ik moest vuurwerk af gaan steken, ik moest bommen. Dat was in die tijd van Vietnam. Ik moest zogenaamd bommen in de zaal gooien. En ik moest allerlei dingen doen die ik niet prettig vond. Dus toen ben ik daarmee gekapt. Attentie, opname 5 tellen.
Boys Big Band is het orkest waar alle jazzmuzici die in Nederland iets te betekenen hebben elkaar tegenkomen. Ook daar kunnen op de duur moeilijkheden niet uitblijven. Ja, kijk, je was ergens muzikant uit de broden. Weet je wat ik bedoel? Om geld te verdienen. Ja, daar hebben we een hartstikke leuke tijd. Kijk, als er één muzikale happening bestond, dan was het gewoon in Boys Big Band meespelen. Op een gegeven moment had Boy 3 drummers. John, Martin van Duinhoven en ik. Dat is te gek. Maar niemand had hier zijn eigen verhaal te vertellen. Ja, inderdaad. Dat eigen verhaal is al hoorbaar tijdens dezelfde sessie waarbij Han Benning nog de breinaalden van Sonny Murray hanteert. Het is de muziek die we later niet meer jazz, maar geïmproviseerde muziek moesten gaan noemen. Wat er nog ontbreekt, is publiek. Nou, de heersende mode van die tijd, in het begin van de jaren 60, was dat de jazzmuziek afgeschaft werd. Het werd pop, zwarte pop, Detroit. Groepjes van 3 dames. De mooiste zalen die ik ken in Nederland. Met een prachtige akoestiek. En er kunnen 1000 man kan je erin kwijt. Goede belichting. Het was ontzettend gezellig. Je kon er een beetje rondlopen. Je kon tegelijkertijd aan de bar gaan hangen. Een hele ongedwongen, informele sfeer. Jazz in Nederland, dat was nooit meer dan een los groepje individualisten en schnabbelaars. Maar om meer dan 12 mensen per keer te bereiken is het nodig steeds meer zelf te regelen en te organiseren. Zeker als na een paar jaar Paradiso zich weer beperkt tot pop alleen. Het uitbrengen van eigen platen hoort daar ook bij. Ik speelde toen veel met Han Benning, dus hebben we die eerste plaat opgenomen met geleend geld van Rudy Koopmans. Dat is eigenlijk het begin van de hele story. En dat liep als een trein. En we konden Rudy heel snel het geld terugbetalen. Dat was tevens de oprichting van de Instant Composers Pool. Waar ik de hand dus mee begonnen zijn, waar Misha zich bij aansloot en die had een naam bedacht. Nee, want dan wordt het pas echt spannend. Of dan gaat het ook iets voorstellen, weet je wel. In musea en culturele centra treedt het handjevol jonge Turken op in steeds wisselende combinaties. Er is niet alleen veel te horen, maar ook vaak veel te zien. Het is op zichzelf buitengewoon slim van Breuker om gezien te hebben dat je dus, laat ik maar zeggen, Breuker zal zichzelf heel verveeld hebben bij pure concertmuziek. Dus die had zoiets van, er moet ook nog wat bij te lachen zijn en er moet ook iets bij te zien zijn. Want als je die muziek niet zo leuk vindt, dan heb je alleen maar iets om naar te luisteren.
Ik interesseer me erg voor theater. En gewoon omdat ik niet zag wat ik wilde zien, zijn we maar eens ergens begonnen. Eerst met Willem Breukers samen. En in een latere fase met Wim Schippers samen. Zijn we maar wat toneelstukjes gaan verzinnen. Die wij wouden zien. Die wij leuk vonden om naar te kijken. Dat waren nog eens tijden, ja. Toen in die tijd kon ik per week dat soort onzin bedenken. Ja. Het ging het ene na het andere theaterstukje of flauwiteit of balletje of noem maar op. Je kon het zo gek niet bedenken of het kwam wel tevoorschijn. Ik bedacht ook mijn eigen toneelstukken, Oltre Tomba. En het ging dan over de strijd tussen de gesubsidieerde muzikant en de niet gesubsidieerde muzikant. En de witte muzikant. En dan werd het weer vergeleken met waspoeder. En hele kasteeldrama's werden, Fulco de Minstreel-achtige kasteeldrama's werden opgevoerd met muziek. Subsidie is een van de meest voorkomende thema's in dit nieuwe muziektheater. Net als in het echte leven. Het idee was, ja, waarom opera's en balletten en al die fantastische, kunstachtige bezigheid. De Stichting Jazz in Nederland, oorspronkelijk een wat onduidelijke door jazzliefhebbers opgerichte organisatie, wordt door de muzici overgenomen. Er wordt vergaderd en er worden plannen gemaakt. En nog steeds wordt de jazz in Nederland volgens die plannen gesubsidieerd. Want die nieuwe stichting en de snel opgerichte beroepsvereniging voor improviserende muzici, de BIM, bereiken in Den Haag dat er jaarlijks een bedrag voor jazz op tafel komt. Het enige dat nog ontbreekt is een vaste eigen plek om te spelen. Op een goed moment belde Misha mij op. Of Hans belde mij op. Van Misha heeft een pand gevonden op de Oude Schans, wat vrij staat, een bedrijfsruimte. En daar moeten we eens een keer gaan kijken, want misschien is dat iets om daar te beginnen. Oh. Had Misha dus gewoon in de krant gelezen, begrijp je? Of die was daar, weet ik veel, die was daar aan het vissen of zo. En die zag er een bord uithangen en die dacht, ik ga maar eens even kijken. Dat was een soort voormalige meubeltoonzaal die leeg stond. Nou ja, toen hebben we dus besloten om het maar te huren. Maar ja, er was natuurlijk geen rode cent. Dus we hebben in feite die tent de eerste maanden vanuit ons eigen geld gerund. En dat was natuurlijk het aardige, dat die generatie van ons in principe op al die facetten van het muziek maken, zowel de artistieke als de sociale facetten, zelf de verantwoordelijkheid heeft genomen.